Het Tilburgs cultureel seizoen is officieel geopend. Met een vol programma werd het afgelopen weekend het nieuwe seizoen voor de culturele instellingen afgetrapt. Met voorproefjes van voorstellingen, concerten en andere acts die de komende maanden op het programma staan, werd het culturele publiek alvast opgewarmd. Aan de opening werkten veel Tilburgse podia mee, zoals Theater Tilburg, Theater De Nieuwe Vorst en Het Factorium. Ook vond in het weekend de première plaats van de voorstelling De Achterkant van Tilburg van het Zuidelijk Toneel.